Ik weet het niet. Ik tast ook maar een eind weg. Zoals toen je je haar geverfd had. Of zo'n kindje. Dat alleen maar zegt, doe hem de groeten. Duwt je daarmee een jarenlange afgrond in. Of je ligt pathetisch brullend op een bed. En je vrienden kijken je wanhopig aan. Wat moeten we met haar? Je draait maar rond in je eigen ik in de hoop zo het einde te bespoedigen. Of waarom huil ik wel bij beelden van een olifant die op een landmijn... En met het gal in de ogen moet je toezien hoe die met zijn charmes loopt te dribbelen. Die olifant? Nee. Nee. Of je wordt wakker in een vreemde hotelkamer en het bed naast je is leeg en je denkt, oh god. Maar gelukkig, alles is er nog, alleen hij niet. Ja. Of alleen maar dat je heel erg verliefd wordt, maar die ander niet. Nee. Dat bedoel je toch, daar heb je toch over, al die tijd. Ja, dan maak je jezelf zo buitensporig moeilijk. We zijn geen kinderen meer, dus waarom ons als kinderen gedragen? Doe ik dat? Dat vraag je? Ja. Ja? Ja. Jullie hebben elkaar... Is toch niet zo heel veel op tegen? Levert het wat op? Zullen we verder gaan? Verder? Jullie zijn toch iets aan het maken, wat het ook is, wat jullie aan het maken zijn, waren, zullen? Met jou? Why not? Omdat jij je hier binnen drinkt. Misschien. Ik heb mijn man zien wegfladderen, ik heb oorlogen overleefd. Ik ben er voor de risico's, dus why not? Oorlogen? Nee. Nee? Zij wil eerst horen wat ik jou geschreven heb. Dat heb je niet. Zeg je. Heb ik wel. Zeg jij. Heb je wel. Zeg jij. Dus, laat maar horen. Nee. Vanwaar jullie belustheid op de hersenspinseltjes? Mannetje bang. Op zijn 40ste begint het knagen aan de navels. Ik heb hem nooit geschreven, dus waarom zou ik willen horen wat ik hem geschreven heb, wat ik hem nooit geschreven heb? Vind jullie een fascinerend samenraapsel, maar wel dodelijk vermoeiend. Je kent ons niet eens. Nou. Was jij erbij toen wij door de jungle trokken? Jullie doen niet anders. Dit is toch om je verzamelde zenuwstrengen. Jij bent gestold babyvet. In Our Town, we have two moskees. There lies Paris, and there lies Bordeaux. 200 kilometers south. And here lies Cahors, beautiful. I like champagne. Wat heeft hij je gedaan? En dat vraag jij? Wat heeft hij je gedaan? Alsof een onverhoopt braakliggend verleden geteisterd wordt door hordes bloedzuigers. Voorzien van notitieboekjes. Stel, het was alleen mijn taak. Jullie gekrakeel weer in het gareel. Maar je hebt geen enkele taak. Je hebt alleen de plicht. Dan had ik al recht op jullie intense dankbaarheid. Rot op. Wat? Rot op. Nee.